geloven dat morgen al de grote dag is, Goldie Twist. Ons Earth Day evenement gaat gebeuren. Ja, als we klaar zijn, zal het strand schoon en mooi zijn. Zoals jij altijd zegt, als je de planeet wilt redden, red dan je eigen stukje ervan. Precies, Gracie Skates. Ik hou van Earth Day. Hey, Queens. Zet ons maar op de lijst om morgen te helpen met de strand schoonmaken. Absoluut. Ik doe alles wat je maar wilt. Het zand schrobben, de pier poetsen. Kom morgen om 10 uur en dan geven wij jullie een van de vuilnisplukkers die ik besteld heb. Klinkt goed. En als je hulp nodig hebt bij het opzetten of iets, staan wij voor jullie klaar. Bedankt. Maar we hebben het onder controle. Goldie Twist en ik zijn dit al maanden aan het plannen. Hey, ik bedenk me net iets. Wat als we een Groovy-logo maken voor de strandschoonmaak? Ik kan het op een surfplank schilderen. Ja, en je zou wat van je Fierce Flower Power Designs kunnen toevoegen. Te gek! Ah, bijna rolschaatstraining vergeten. Moet rollen! Bereid je voor, strand. Je krijgt een makeover. Hey Goldie, ik zag je sms'je. Wat is er? Oké. Ik zat te denken, om de planeet te redden moeten we echt iets groots doen. Je weet hoe zand van het strand altijd op de promenade wordt geblazen en dat het moeilijk is om te schaatsen? Ja. Nou, wat als we een hoop tuingras zouden planten zodat het zand niet zo snel wegwaait? Ja, en gras planten is een geweldige manier om het milieu te helpen. Oh, en wat vind je hiervan? We voegen er een kledingruil aan toe. Bedoel je dat baby's outfits meebrengen die ze niet meer willen? En iedereen dan met elkaar ruilt? Precies, ja. Goed idee. En dat is echt super recyclen en hergebruiken, waar Earth Day over gaat. Ik moet weer naar de training. De surfplank is echt te gek geworden. Bedankt. Ik wed dat er morgen superveel mensen opkomen dagen voor Earth Day. Wacht. Hebben we eigenlijk wel iemand verteld dat ons evenement morgen plaatsvindt? Ik dacht dat jij dat zou doen. Ik dacht dat jij dat zou doen. Nou, het is nog niet te laat. We kunnen nog steeds wat flyers maken. Ja, en dan hangen we die overal op het strand. Te gek. Ja. Boom. Ja. Goldie Twist. En Gracie Skates. Gaan groen. Fijne Earth Day. Ik heb de vuilniszakken mee. Ben je er klaar voor? Wacht, de vuilnisplukkers. Ze zijn hier nooit bezorgd. Oh, nou, het is niet zo erg. We verzinnen wel iets anders. We kunnen onze handen gebruiken. Eeuw. Hadden we nou maar wat, ik weet niet, skistokken of zoiets? Heb je skistokken nodig? Snow Bunny liet een stel boven liggen naar haar laatste reis naar Glamath Mountain. Ik pak ze wel voor je. Zie je wel, komt helemaal goed. Earth Day gaat geweldig worden. Alsjeblieft. Awesome. Goed idee, Gracie. En dank je, Swag. Hey, kom eens kijken naar de tafels voor de kledingruil. Ik ben alvast begonnen met deze spullen. En er is meer dan genoeg ruimte voor iedereen om hun kleren mee te nemen. Te gek. Ik vind het top. Wauw, Neonlicious. Jij bent vroeg begonnen met vuilnis plukken. Nou, ik was over het strand aan het lopen met Neon Kitty en toen zag ik deze rondvliegen, dus ik begon ze maar op te ruimen. Het is een van onze Earth Day flyers. Ze moeten eraf gewaaid zijn. Oh. Het is nog een flyer. Oh nee, nu hoort niemand meer over ons Earth Day evenement. Balen. Oh. Misschien moeten we het maar gewoon helemaal annuleren. Wat annuleren? Ons Earth Day evenement. Al onze flyers zijn weggewaaid. U weet helemaal niemand ervan. Oh, ik weet hoe we het kunnen verspreiden. Ik zal iets posten. We kunnen wel een beetje hulp gebruiken. Kom naar het Earth Day evenement. Vandaag bij BB Diner. En gepost. Ik kan niet wachten. Ik zal er zijn. Love it. Wauw, er gaan echt superveel mensen komen. Phew, dat heeft Earth Day gered.
Dat moet het tuingras zijn. Laten we gaan. Huh? Wow, mooie bomen. Maar ik dacht dat je tuingras had besteld. Dat klopt. Eens kijken. Tuingras niet meer op voorraad in plaats daarvan palmbomen verzenden. Hé, hey, misschien kunnen we... Of laten we proberen om... Oh, ik heb geen ideeën meer. Oh, wat een mislukking. Ja, deze Earth Day is echt de ene ramp na de andere. Het komt goed. Jullie hadden wat tegenvallers. Maar tot nu toe hebben jullie ook alles opgelost. Met een beetje hulp. Hé, hey, Earth Day gaat over bomen planten, toch? Dus laten we deze planten. Ja, Royal Bee, mogen we ze hier voor je restaurant planten? Natuurlijk. Dat zal er vet uitzien. Fijne Earth Day. Wij zijn er klaar voor. En zo te zien krijgen we wat hulp. Deze Earth Day echt volledig gerokt. Moet je kijken, deze palmbomen zullen er altijd zo mooi uitzien. Dag en nacht. Ik heb solarverlichting geïnstalleerd. Zijn ze niet groovy? Zeker weten. Weet je, ik ben echt onder de indruk van jullie twee. Jullie hadden een grote visie en jullie hebben het waargemaakt. We hadden het niet kunnen doen zonder jullie. Ik hou ervan als queens groen gaan.